Goeiedag, mijn naam is Joffre. We zitten hier bij KSV Jabbeke. We hebben hier twee dezelfde robots geplaatst, namelijk de 850. De 850 is ons kleinste model, maar met hele grote capaciteit. Die grote capaciteit die kun je helemaal gaan instellen naar gelang de maaiuren of uiteindelijk de speeluren, bewateringsuren, eender wat. We hebben ook grotere modellen zoals de 1050, 2050 en waarvan het grootste model zelfs meerdere voetbalvelden aan kan. Ik ben Don Freddy, verantwoordelijke voor het terrein van KSV Jabbeke. Wij hebben 3 terreinen die telkens gemaaid worden. Dagelijks gemaaid, wil zeggen dagelijks bemest. De grasintensiteit zal zeker veel beter zijn. Het grasveld die wordt dichter, mooier en uiteindelijk worden ze eigenlijk ook ontlast. De job zal het zeker niet afnemen, integendeel zelfs. Met betrekking tot de installatie, het hele veld is helemaal volledig zonder draad, op RTK ingelezen. En uiteindelijk hij gaat met zijn paden, die je uiteindelijk de technieker al zelf hebt ingesteld, gaat hij terug naar zijn laadstation en gaat terug laden. Ik ben er 100% zeker van dat het economisch, want als je gras afrijdt met een benzine of een dieselmotor erin, terwijl je nu met elektriciteit kan met een robotmaaier afrijden, zal het zeer stuk goedkoper zijn, veel innovatiever. Dat is nog altijd de toekomst. Als een voetbalclub of een rugby, eender welke grasclub zullen we maar zeggen, wenst een robot uit te proberen. Je kan gratis voor 4 weken een robot testen en dan kun je ook zelf ervaren hoe makkelijk het is en hoe een betere graskwaliteit. Op economisch vlak ga je er echt wel erop vooruit, dus je gaat geld besparen.